Meneer De Roo, we zijn hier in Oud-Geulen in de kerk en u kunt ons vast iets vertellen over de geschiedenis. De kerk hier is voorzichtig geschat toch een kleine 1000 jaar oud. Althans, op deze plek heeft al die tijd een kerk gestaan. We weten dit heel zeker vanaf 1228. Toen heeft namelijk de abt van de abdij van Cornelie Münster de heerlijkheid Geulen verkocht aan gravin Waltera van Valkenburg. Maar het is ook zo dat toen de parochie Geulen al een ecclesia integra was. Vertel u eens wat dat is. Dat is een volwaardige parochie. Een parochie dus die eigenlijk boven de andere uitsteekt. En in kwaliteit en meestal ook in de financiële middelen en toen vooral in landerijen. En dat was in Geulen indertijd het geval. Het behoorde tot het dekenaat Suestra, Susteren. En het is heel duidelijk dat voor 1200 dus hier een parochie bestaan heeft en gestaan heeft. Maar deze kerk is zo oud nog niet. Deze kerk is niet zo oud. Toen bestond er een kerk. Dat was waarschijnlijk een kapelletje bestaande uit een paar planken. En daar was alles mee gezegd, zoals die heerlijkheid hier. Natuurlijk helemaal niks voorstelde. Dat waren wat boerderijen en wat hutten. Meer bestond er in die tijd niet. Het lag alleen heel gunstig ten opzichte van Maastricht en aan de Maas. En zo gunstig zelfs dat wat nu Uikhoven is, vroeger het Udikhoven, een onderparochie was van de parochie Geulen. Het was tegenwoordig zouden we het een rectoraat noemen. Wat een parochie, of dat is ook weer afgeschaft inmiddels. Maar in onze jonge tijd hadden we parochies, daar stond een pastoor van een rectoraat. Dat was dan een onderparochie en daar was een rector over. En dat was hier ook, in Uikhoven was dus een onderparochie van de parochie van Geulen. Maar Uikhoven is België. Dat is nu België, maar in die tijd, tot 1500, heeft de Maas achter Uikhoven omgestroomd. En pas in 1500 is de Maas de bedding van de Geul gaan volgen. En heeft toen Geulen gescheiden van Uidikhoven en Rekum en van alles nog, al die plaatsen aan die kant, waarmee we vroeger verbonden waren. En nu bestaat er nog steeds veel familieverbanden tussen het oude Geulen en de mensen die in Rekum wonen en omgeving. Maar nu weer terug naar de kerk. Deze kerk bestaat dus al... Deze kerk, zoals we hem nu kennen, is de vierde kerk die op deze plaats is gebouwd. Er bestond er dus in, daar hebben we het al over gehad, in 1200. Daarna is er een kerk gebouwd waarvan we eigenlijk niet meer weten dan dat die bestaan heeft. Van de kerken hier, dat weten we, de derde, die kennen we goed. Die is omstreeks 1620 gebouwd door graaf Wolter van Hoensbroek. Dat is ook de kasteelheer die in het kasteel heeft gewoond hier. Daar hebben we het nog niet over gehad, maar u bent wel goed geïnformeerd. Tussen deze kerk en het gebouw, wat thans het kasteel genoemd wordt, heeft tussen 1200 en 1800 een groot kasteel gestaan. Een kasteel wat groter was dan het huidige kasteel van Hoensbroek. En een kasteel dat ten voorbeeld heeft gestaan voor het kasteel van Hoensbroek. Het is gebouwd omstreeks 1200. In 1800 afgebrand, 1850. En omstreeks 1920, met de aanleg van het Julianenkanaal, zijn de laatste restanten van het kasteel verwijderd. De geschiedenis van de kerk is eigenlijk onlosmakelijk verbonden geweest met de geschiedenis van het kasteel. En het kasteel, dat is onlosmakelijk verbonden met Hoensbroek, want de graven van Hoensbroek hebben geregeerd vanuit Geulen en liggen de crypten hier onder de kerk begraven. Wat een gedoe allemaal. Maar laten we nu even terug. En de derde kerk, zei u, daar wist u heel veel van. Nou, daar weten we van hoe die geweest is en hoe die eruit gezien heeft. Daar hebben we nog foto's van. Daar zijn een hele hoop restanten van. En die heeft gefunctioneerd tot 1920. In 1920 begon Geulen aan een uitbreiding. En wat nu aan de overkant van het kanaal ligt, dat is in die tijd en na die tijd gebouwd. En toen werd de parochiekerk hier aan de Maas, die kwam excentrisch te liggen. Die was te klein. En dan moest dus een grotere, een nieuwe kerk komen. Maar ja, dat was de vraag. Een andere, een nieuwe, waar? Moest deze uitgebreid worden? En die nieuwe kerk, moest die in Hulze komen, wat dan Geulen beneden is? Of in Geulen boven, waar ook al bouwneigingen begonnen te ontstaan? Dus in de jaren is eigenlijk weinig veranderd met nu.
de tijd, ik bedoel het gedoe als er iets veranderd moet worden. U bent goed op de hoogte, want het is inderdaad een heel gedoe geweest. Maar uiteindelijk heeft de pastoor Vonke, die hier resideerde, de pastoor was van de Sint-Martinusparochie, die heeft gewonnen. En geen nieuwe kerk onder en geen nieuwe kerk boven. Deze kerk zal worden uitgebreid. En die is dus uitgebreid. Maar dat heeft tot gevolg dat de kerk een hele nieuwe kerk geworden is met de oude gegevens. We hebben aan die kant de oude toren die hier staat. Dat is een toren uit 1350. Die heeft hier gestaan, niet als kerktoren. Vroeger hadden de kerken nog geen torens, het waren amper kerken. Die toren heeft hier gestaan als schuts- en wachttoren. Die was bestemd om iemand er bovenin te zetten die kon kijken of dat er geen vreemde legers in de omgeving kwamen. Dat er geen gespuis rondliep hier of dat het water niet, de Maas niet uitkwam. En dan konden de mensen in de toren kruipen, de ladder naar boven trekken en dan zaten ze hier veilig. We hebben in die toren, daar staan nog handtekeningen van mensen uit 1600 die hier geschuild hebben. En die hebben hun naam in de stenen gegrift. En vaak hebben ze de datum erbij gezet. Dat is nog allemaal zichtbaar hier. Maar de kerk die er in 20 hier gebouwd is, die is dwars door de oude kerk heen gebouwd, die in 1620 gebouwd is. En dat betekent dus die kerk heeft nou een kruisvorming gekregen. Als we buiten gaan kijken is dat heel duidelijk te zien. Deze kerk heeft een kruisvorm en dat heeft ook tot gevolg gehad dat het altaar, dat de kerk niet meer georiënteerd is. Katholieke kerken zijn georiënteerd. Dat wil zeggen, het altaar staat naar het oosten gekeerd, naar het Oriënt. Deze kerk niet, want waar vroeger het altaar stond, is nu de Mariakapel. En deze altaar, het nieuwe altaar, is dus op een nieuwe plaats gekomen en niet aan de oostkant van de kerk. Nou, laten we eens naar de bijzonderheden in deze kerk gaan kijken, want er is nogal wat te zien hier, hè? Er is in de geschiedenis, ja, vroeger zei het Ecclesia Integra, dit is een historische kerk, dus er is inderdaad veel te zien. Al moeten we erbij zeggen dat er nog veel meer verloren is gegaan in de loop der jaren. Laten we eens naar die mooie ramen gaan kijken. Zijn die ook uit 1920? De ramen zijn niet uit 1920, maar we moeten even onderscheid maken. We hebben hier ramen en ramen. De ramen achter het hoofdaltaar en achter de twee zijaltaren, die 13 glas- en loodramen, die zijn wel uit die tijd en die zijn uit de school van Joep Nicolaas. Dat zijn dus heel bijzondere, kostbare ramen. Andere ramen zijn van andere glazeniers. En vooral in de tweede helft en de achterhelft van de kerk, dat is de bijzonderheid dat ze komen uit de kerk die in 1620 hier gestaan heeft. Als u oude foto's bekijkt, dan ziet u dat daar die ramen staan. Die zijn eruit gehaald, die zijn in het tweede gedeelte van de kerk herplaatst. En daarom aan de zijkant kunt u zien dat ze eigenlijk veel te klein waren. Het zijn dus pas ramen gemaakt, die zijn er pas klaar gemaakt om daarin te kunnen functioneren in die zijmuren van deze kerk. Maar dat is historisch heel waardevol. Is dat ook zo met het altaar? Het altaar wat u ziet, dat stamt uit 1920. Dat is van een meneer Raamakers uit Geleen. Dat is ontwerper van dat altaar. En ik heb ook wel eens een verhaal gehoord over een preekstoel hier, die nog een wat... Ja, u bent erin getraind kennelijk om zere punten aan te raken. De preekstoel is wel een zeer punt. Hij heeft daar aan de voorste pilaar gehangen. Het was een nationaal monument, want het was van onder tot boven, van links naar rechts, van alle kanten. Het was puur houtsnijwerk. Een heel kostbare preekstoel. Maar helaas, we hebben een vooruitstrevende pastoor gekend hier in de loop der tijden. En die heeft die preekstoel kapot gemaakt. Hij vond die niet meer van deze tijd. Hij vond hij niet meer van deze tijd, hij zou er niet meer opklimmen en hij was nog niet verplant, dus moest dat ding verwijderd worden. Dat is grotendeels vernield, maar we hadden ook gelukkig nog een timmerman hier in het dorp, die had dat in de gaten. En die heeft van de kuip van de preekstoel het huidige altaar gemaakt. Dus van die panelen heeft hij het hoofdaltaar gemaakt. Wat nu, sinds het concilie van Noordwijk houdt, dus voor het priesterkoor staat, zodat de priester met het gezicht naar het volk de mis kan opdragen. En de communiebanken die tegenwoordig niet meer gebruikt worden, die hebben ook nog een historisch verhaal, geloof ik. Die hebben ook nog een historisch verhaal, die komen uit de kapel in het Zand in Roermond. De paters redemptoristen en de pastoors die we hier gehad hebben, die hebben in de loop der jaren een goede
verstand houden gehad met elkaar. En de redemptoristen, zoals u weet, die bemannen de kapel in de San Roermond. En wat ze daar over hadden of kwijt wilden, dat konden ze wel naar Geulen slijten. En zo zijn hier de communiebanken gekomen. Maar ook bijvoorbeeld de deuren van de biechtstoelen, die komen ook uit de kapel in het zand. Het kruisbeeld wat in de doopkapel hangt, dat is een geschenk van de paters Franciscanen uit Rekum aan deze parochie. En dat herinnert aan de tijd dat de parochie Rekum bediend werd vanuit Geulen. Dus die historische band is door de paters Franciscanen onderstreept door dat kruisbeeld te schenken. Het is hier in de loop der tijden, de kerk is altijd tot een paar jaar geleden bijzonder vochtig geweest. Waar de toren en de kerk hier hebben altijd met de voeten in het water gestaan, zeggen we hier. En dat de muren waren tot 5 meter hoog doordrongen van het Maaswater en het grondwater. En dat had ook dat kruisbeeld sterk aangetast, zo dat het bijna verloren was. Maar we hebben gelukkig nog 2 restaurateurs uit Oost-Duitsland kunnen vinden die dat kruisbeeld, en we zullen het zo meteen zien, weer gemaakt hebben zoals het er nu uitziet. Het houten kruis erachter is vervallen, kunnen we niet meer maken, doen we ook niet, we maken het niet na. We laten het korpus zoals het nu is, zoals het gerestaureerd is, in die kapel hangen, zonder kruis erachter. Laten we nou eens even naar de muur- en de plafondschilderingen kijken, want die zijn ook heel speciaal in deze kerk. Zijn die al heel oud? Die zijn niet heel oud, dat is moderne kunst in een oude kerk. Die zijn namelijk van Eugène Lodi, Limburgse kunstschilder, glazenier, die hier in deze kerk de koepel geschilderd heeft en de zijmuren van de doopkapel en van de Mariakapel van schilderingen heeft voorzien. Ze zijn dus uit de jaren 70, 1970 ongeveer. En wat stellen ze voor? Wat ze voorstellen, nou in de koepel, daar staan dus de 12 apostelen. Er staat één bijzonderheid is daarbij, de toenmalige pastoor, die niet kon zien wat daar gebeurde, omdat er een grote stellage hier in de kerk stond, waar boven dus de schilder op zijn rug dat die koepel lag te schilderen. En toen hij hoorde dat er 12 apostelen zouden komen, zegt de pastoor, nee, aan 11 heb ik genoeg. Judas hoeft bij mij in de kerk er niet in te komen. 11 apostelen is voldoende. Maar Lodi zat met een probleem, hij moest 4 keer 3 hebben. En toen de pastoor na vele maanden toch de stellage was afgebroken kwam kijken, zag hij toch 12 apostelen. En toen zei Lodi, ja meneer, u bent wel een goede pastoor, maar kijken, dat heeft u toch nog niet geleerd. Want als u goed kijkt, ziet u dat er toch maar 11 apostelen zijn. Nou, zit de pastoor, ik tel er 12. Hij zei, moet je eens goed kijken. Die 12, dat ben ik zelf. Ja, zei, hoe weet ik dat nou? Ja, zei, kijk maar, die ene met die pijp in zijn mond, dat ben ik. En we hebben dus de zijschilderingen aan de zijmuren. Als je die goed bekijkt, dan hoef je helemaal niet goed te bekijken. Je hoeft je ogen maar open te doen. Dan zie je dat die uit de blauwe periode is van de kunstenaar. Vele kunstenaars hadden vroeger verschillende periodes. Dat ze hoofdzakelijk groen of oranje of blauw schilderden. Eugène Lodi heeft hij ook gekend. In zijn blauwe periode heeft hij dus deze muurschilderingen gemaakt. Maar, we moeten even verder kijken. In Arnhem, dat was de Sacramentskerk. En daar had diezelfde Lodi een aantal ramen gemaakt. En die Sacramentskerk die is een paar jaar geleden afgebroken. Een van de eerste kerken die sneuvelde was die kerk. En dat hoorden wij. En toen zijn we met pastoor Dome en een paar van het kerkbestuur zijn we naar Arnhem gegaan om eens te kijken wat voor ramen dat waren. En laten dat nou ook ramen zijn uit de blauwe periode van Lodi. En van die ramen hebben wij er 3 overgenomen die in deze kerk pasten. En die vormen nu de afscheiding tussen de Mariakapel en het hoofdschip van de kerk. Het is nog niet optimaal, want de lichtinval is zodanig dat die glas- en loodramen niet helemaal tot hun recht komen. Maar komt tijd, komt raad en komt geld en dan kunnen we daar ook in voorzien. Alweer een mooie erfenis voor Geulen. Alweer een mooie erfenis voor jullie. Wij leven hier van de erfenissen. Alles is historie. Want ja, als je dan naar de banken kijkt van de kerkmeesters, die stammen uit de kerk van 1620. De banken in de Mariakapel komen uit de kerk van 1620. De balustrade boven stamt uit het oude kasteel. De 2 roze pilaartjes achter de kerk komen uit het oude kasteel. Ja, en zo gaan we door. Het orgel, is dat eigendom? Het orgel is eigendom van de kerk. Er zit ook weer een geschiedenis aan. U weet, we hebben de simultaankerken gehad tot 1800.
19e, 1820. Legt u even uit wat simultaankerken zijn. Toen moesten de kerken dus van overheidswegen gebruikt worden door katholieken en andersdenkenden. Dus ze waren niet meer uitsluitend bestemd voor de katholieken. Het was 's morgens om 9 uur stond de dominee op het altaar of op de preekstoel en om 11 uur stond de pastoor ter preekstoel. Dat waren simultaankerken. Dit was ook zo'n simultaankerk, maar in 1819 werd dat opgeheven. Kregen de katholieken, kregen de kerken, de parochies hun kerk weer terug. En het gemeentebestuur van Geulen, was overigens het gemeentehuis staat hier en stond hier nog naast de kerk. Geulen is inmiddels opgenomen in Meersen, maar het gebouw, het gemeentehuis staat er nog. Toen heeft het toenmalige gemeentebestuur in 1818 aan de slotperiode van de simultaantijdperk een Benvenjat een orgel geschonken aan de kerk. De gemeente heeft betaald, een orgel. Maar tegenwoordig pak je ook niet altijd nieuw. Als het goed tweedehands te krijgen is, dan ga je naar de marktplaats en haal je het daar. Dat hebben ze toen ook gedaan. Het door hun geschonken orgel is een tweedehands orgel geweest, maar het is gerenoveerd en gerestaureerd en hier geplaatst door de Maastrichtse orgelbouwer Benvenjat. Een heel bekende man die heel veel bekende orgels op zijn naam heeft staan. Ga naar Gerlach, Sint-Gerlach in Houten. Het is een Benvenjat orgel. 1 jaartje jonger dan dit, dat stamt uit 1819. Wij hebben er een van de 1818. En dat is dus toen aan deze kerk geschonken. En het was toen al tweedehands, dus het is eigenlijk nog veel ouder. Het is in feite, de verschillende onderdelen zijn veel ouder, want, en dan krijgen we weer over de pastoor die preekstoel heeft laten afbreken. Daar hebben we ook een pastoor gehad, die zegt, toen Noordwijkerhout zei dat de mensen moesten beter meer naar het altaar komen en de priester meer naar voren. En toen zei de pastoor, kom ik van die kletsende dames op het koor af, want dan haal ik het orgel naar beneden en dan moeten ze beneden zingen. En dan is dat probleem ook opgelost. Maar hij was een goede pastoor, maar geen vrouwenkenner. Want het orgel kwam onder in de kerk te staan, maar de vrouwen bleven boven zingen. En toen hebben ze daar een harmonium neer moeten zetten, maar het orgel stond hier in de kerk. Een goed pastoor dient ook geen vrouwenkenner te zijn, hè? Je zou het haast zeggen, maar er zijn dingen die... Laten we daar maar over zwijgen. Maar het orgel stond dus hiervoor in de kerk. En voor de Mariakapel, het nam zich het uitzicht weg vanuit de kerk naar de kapel. Het stond helemaal verkeerd. Het zag niet uit en het hoorde niet aan, want ook de akoestiek in de kerk was erop gebaakt dat het orgel van boven naar hier deze kant uit aan het altaar dat de geluidsgolven zouden komen. En dat werd nou doorbroken, dat stramien, doordat het orgel verkeerd was geplaatst. Wat gebeurde? We hebben een jaar of 6, 7 geleden de gelegenheid gekregen om het orgel van beneden weer terug te plaatsen boven. En bij die gelegenheid is het grondig gerestaureerd. En een van de restaurateurs die daarbij betrokken was, was Remy Serier uit Maastricht. Een goed, voortreffelijk organist, maar ook een heel groot Benvenjat-kenner. En die heeft alle meer dan 700 pijpen in het orgel allemaal in zijn handen gehad, bekeken, gefotografeerd, de bijzonderheden ervan opgeschreven. En die kwam hier orgelpijpen tegen uit begin 1700. En een orgel wat van 1818 stamde, dus dat kon niet. Daaruit werd bewezen dat het een tweedehands orgel was. Althans dat er materialen gebruikt zijn uit een orgel wat al meer dan een eeuw ouder was. Maar dat doet er verder niet toe, dat doet aan de kwaliteit niks af. Het is een Benvenjat orgel, het blijft een Benvenjat orgel. Dat is een bijzondere kostbaarheid hier in deze kerk. U hebt ook hele speciale kruisweg hier.
als u het speciale bedoelt op het materiaal wel, ja, verder de inhoud is natuurlijk, het verhaal wat verteld wordt, dat is niet specialer dan andere kruiswegstaties. Maar juist omdat deze kerk bijzonder vochtig was, heeft de schilder van die kruiswegstaties, die heeft erin voorzien. En die heeft namelijk, dat was Jan Schaffraat uit Aken, die heeft de staties geschilderd op aluminium. En daar een hard eikenhouten lijst omheen. En die aangepast, zijn nooit aangetast door het vocht. Geweldig. Dan hebt u ook nog hier een oud harmonium staan. Hoe hebt u dat ontdekt? Nou, we hebben het niet zelf ontdekt. Het is al heel oud eigendom van de parochie. Het heeft in de parochieschool gestaan. Het heeft gediend om orgellessen, harmoniumlessen op te geven, om zanglessen te nemen. Maar op een gegeven moment is het hier in de kerk boven op het oxaal terechtgekomen. En het zal ook een jaar of 10 geleden zijn dat we 2 mensen van de Rijksmonumentendienst hier op bezoek hadden. Die komen zo af en toe eens kijken hoe het met de monumenten ervoor staat. Of ze goed onderhouden worden en wat er mee moet gebeuren. En die kwamen ook boven op het oxaal. En die zeiden, daar stond iets en er lag een grote doek over en daar lagen een hoop grote kerkboeken en zakboeken op. Wat is dat? Ja, dat is een oud harmonium wat hier staat. Ja, mogen we eens kijken? Nou, mag je. Spullen eraf gehaald. Toen zegt een van die tweede, mag ik er eens op spelen? Ja, als je er geluid uit krijgt, ga je gang maar. Die man die kroop erachter en die speelde. Er kwam geluid uit. En toen zei hij, weet je wat je hier hebt staan? Een heel bijzonder Arneesens harmonium. Als het niet het laatste is wat we in Nederland nog hebben, dan is het één na laatste. Maar het is een heel oud exemplaar. En het komt uit Noord-Frankrijk. En hij wist de hele geschiedenis ervan vertellen. En hij zei, het is alleszins de moeite waard dat jullie dat laten restaureren. En dat dit behouden blijft voor het nageslacht. Vervolgens was goede raad duur, want hij zei niet waar we het geld vandaan moesten halen en waar het gerestaureerd zou moeten worden. We zijn toen heel West-Europa afgeweest eigenlijk om te kijken waar vinden we iemand die dat kan, die dat wil en die het op een betaalbare manier doet. We vonden er uiteindelijk ergens in Wales, maar dat was alleen het transporteren van, dat was dan niet te betalen. En toen kwam Rob Waldmans, hoofdorganist titulair van ons Vignetorgel, die zei, oh maar ik ken wel iemand, ook een mede-organist, die dat kan. En die zullen we die eens vragen of dit wil restaureren. En die hebben we gevraagd en die man die heeft het gedaan. En toen waren we voor een kleine 700 gulden aan materiaalkosten, heeft hij dat oude harmonium weer als nieuw gemaakt. Daarnaast hebt u ook nog een aantal mooie oude beelden hier staan. En ook zelfs een modern beeld heb ik gezien. Ja, die beelden zijn natuurlijk, die hier staan, dat zijn de gebruikelijke gipsen beelden die in alle kerken staan. Alleen, we hebben hier een beeltenis, maar die springt er heel duidelijk uit, dat is een bronzen beeld, bronzen buste, van de heilige Edith Stein.
En Dat is dus een moderne heilige. dat is een moderne heilige uit onze tijd. Dat was het jubeljaar in 2000. Toen leefde pastoor Dome nog. En die zei, we moeten hier in deze oude kerk, die eeuwenoude kerk, ook iets moderns hebben. Wat herinnert aan het jubeljaar. Dat was te zien dat de kerk ook met zijn tijd meegaat. En al denkende en pratende zijn we toen op het idee gekomen, we moeten eigenlijk een beeltenis hier hebben van Edith Stein. Het functioneren en de vrouw is zeer onderbelicht in de kerk. En het wordt eigenlijk de plaats niet die het toekomt. Edith Stein was er eentje van een vrouw uit het Jodendom, bekeerd tot het christendom en een van de grote heiligen geworden in onze moderne tijd. Heeft geleefd in de Karmel in Echt, Karmelitesse klooster. Dus ook nog hier in onze eigen omgeving. Toen hebben we gezegd, nou laten we dat doen. En toen hebben we hier een kunstenares hier uit de eigen dorp, dat is natuurlijk het leuke. Carla Bosman, die hebben we bereid gevonden om die beeltenis te maken. En dat staat dus nu hier in de kerk. En als u heel goed kijkt zo meteen op de pilaren waarop het rust, dan ziet u dat aan de ene kant een jodenster staat, aan de andere kant een kruisbeeld. Dat zijn dus de twee godsdiensten waarop haar leven gestaan heeft, het jodendom en het christendom. We staan hier in de doopkapel en daar staat ook een mooie doopvont, zie ik. En die doopvont die staat op de meest historische plek hier van dit kerkgebouw. Het staat midden onder de uit 1350 daterende toren. Hier midden in de ingang van de kerk die in 1620 door graaf Wolter Hoen van Hoensbroek gebouwd is. Daar is de deur, wat toen de hoofddeur van de kerk was. De kerk was die kant uitgebouwd en daarachter, wat nu Mariakapel is, waar we straks heen gaan, was vroeger het priesterkoor. Dus hier kwamen de mensen vroeger binnen, maar we hebben al gezegd, de kerk was vochtig, stond met zijn voeten in het water. Toen hebben we van de ingang hier, zo naar oud christelijk gebruik, uit het begin van het christendom, de doopleerlingen, die werden buiten de kerk klaargemaakt, dan konden ze gedoopt, dan mochten ze pas in de kerk komen. Zo hebben we die ook hier van die oude entree, de ingang gemaakt voor de doopleerders, voor de dopelingen. Dus we worden hier gedoopt in een doopvont, die komt uit het oude kasteel en waarin op 9 mei 1729 de oudste dochter gedoopt is van graaf Wolter Hoen met een of andere gravin van Hohenzollern, weet ik veel wat. En die is hier gedoopt. Daarna is de doopvont aan de kerk geschonken. Maar die deur heeft toch nog, dacht ik, ook een eigen verhaal. Die deur die heeft ons een heel bijzonder verhaal opgeleverd. Het was namelijk het jubeljaar, jaar 2000. Toen heeft de bisdom Roermond een zogenaamde jubileumplaquette laten ontwerpen. En die was dan bestemd voor kerken die een deur hebben die normaliter al een eeuw dicht geweest was. Dus die nooit, zelden of nooit gebruikt wordt. Maar daar moest ook nog de nachtmis in 1999 gecelebreerd worden door een bisschop. En die bisschop die moest met 3 koningen van het jaar 2001... diezelfde deur, waardoor hij dan naar binnen was gekomen, weer de kerk verlaten en de deur sluiten. En vond u een bisschop die dat deed? Eerst hadden we de deur gevonden, want wij hadden zo'n deur. En in principe was het door het bisdom, die waren alleen maar de kathedraal en de basilieken die we hier kennen in het bisdom, die 5 of die 6, die kwamen ervoor in aanmerking. Gewone parochies natuurlijk niet, die hebben geen luxe deuren die ze niet gebruiken. Wij hadden er wel een. En toen hebben we Monsieur de Jong bereid gevonden om een spelletje mee te spelen. Want toen hebben we die opgepeld en gezegd, zo is het. We hebben die deur, we hebben het voldoen aan alles. We moeten alleen nog een bisschop hebben die met de nachtmis in 1999 hier naartoe komt. En die dat ruim een jaar later met Riconik 2001 weer de deur weer dichtmaakt en terug gaat naar Roermond. Nou, zei hij, dat ben ik doe mee. En dat heeft u die mooie plaquette opgeleverd. Maar dat was er een probleem. Toen alles achter de rug was, toen kwamen wij in aanmerking voor een plaquette en er waren er maar aangemaakt voor die paar basilieken en die ene kathedraal die we hebben hier. En er kwamen een plaquette tekort. Hebben ze dus eentje apart moeten laten namaken en die is Monsieur de Jong weer zelf hier neerkomen hangen om aan dat feit te doen herinneren. Dan zijn we nu in de Mariakapel en dat is waar vroeger het hoofdaltaar was. Dit is
het priesterkoor met hoofdaltaar van de oude kerk uit 1620. Dat is deze plek waar we nu staan. Het is na de uitbreiding in 1920 is dit dus de Mariakapel geworden. En heeft Maria hier nog een bijzondere betekenis? Maria heeft zoals eigenlijk de hele katholieke kerk een bijzondere betekenis, maar in Geulen al sinds oudsher. Er moet vroeger een soort bedevaartplaats geweest zijn voor jonge meisjes die aan een gezonde jongen wilden komen. En er werd voorspraak ingeroepen van Maria. Er is een devotie ontstaan hier, dat weten we uit de geschiedenis. We weten ook dat die beeltenis een rijke garderobe gehad moet hebben, want de meisjes waarvan de verkering uitraakte, die waren verplicht om een nieuwe garderobe te schenken aan het Mariabeeld. Nou ja, en u weet zelf vaak hoe vaak verkeringen uitgaan. Hè? Dus telkens, onze mevrouw hier, die moet geweldig veel kleren gehad hebben. Maar we kenden het alleen maar uit de geschiedenis, verder niet. Tot een paar jaar geleden we de zolder een keer gingen opruimen boven de sacristie. En daar vonden we een tonnetje van latwerk aan elkaar gehouden met een ijzeren band. En zei ja, op de oude hoop weg. Totdat één 'S'nachts dacht, zou dat die oude staakmadonna zijn? Want die madonna die we hier hadden, dat was een staakmadonna. Legt u eens uit wat een staakmadonna is. Staakmadonna is dus een madonna gewoon in een tonnetje, zeg maar, gewoon een staketsel. Waarbinnen wat twee stelen uitstaken, één boven voor het Mariahoofd en één aan de zijkant voor het hoofd van het kindje. Daar werd een doek omgedrapeerd en dat was het beeld. Zo waren het vroeger, waren toen Mariabeelden. Een staakmadonna, van een staak werd een madonnabeeld gemaakt. Het was een stuk goedkoper, hè? Dat was dus, ja, of dat een stuk goedkoper was. Maar ja, daar hoef je denk ik niet, het gaat gewoon om de geschiedenis. Die mensen die leefden in die tijd, werd op zo'n eenvoudige manier een beeld gemaakt. En toen hebben we de zaak eens uitgezocht. Ja, en toen bleek dat we inderdaad die oude staakmadonna tussen de rommel boven op zolder hadden teruggevonden. En we vonden daar ook nog de hoofdjes van Maria en het kindje. Bij goed zoeken vonden we ook nog de kroon van Maria. Wat we nooit hebben teruggevonden is de kroon van het kindje en de scepter die het kindje gehad moet hebben in zijn hand. Maar verder hebben we dus het beeld in oude luister kunnen herstellen. Dat wil zeggen, dankzij de damesverenigingen hier in het dorp, want toen die dat verhaal hoorden, toen hebben zij dat beeld geadopteerd. En die hebben dus een kleed ontworpen en gemaakt waarin Maria dus... En zij, tijdens processies, dragen zij het beeld mee in de processie, zowel in Geulen beneden als in Geulen boven. Want het beeld dateert uit de tijd dat ze bij de parochies nog één waren. En naderhand hebben ze ook nog een feestkleed gemaakt voor het beeld, dus met de maanden mei en oktober. En dan bij Mariafeesten, dan krijgt ze dus een mooie rode goudbrokaten mantel om. Ook hier zie ik mooie gebrandschilderde ramen. Ja, maar dat zijn allemaal ramen die door families in de loop der tijd aan de kerk geschonken zijn. Dat was vroeger dan... Uit een soort dankbaarheid of zo? Uit een soort dankbaarheid of om een gunst af te smeken, gaven ze een raam aan de kerk. En daar zijn dit sprekende voorbeelden van. Op elk van die ramen staat eigenlijk ook nog de naam van de gever en waar ze vandaan komen. Dan zie ik hier in de zijmuur een groot soort gedenksteen, of wat is dat? Het is een combinatie gedenk-grafsteen. En van niemand minder dan graaf Wolter Hoen van Hoensbroek. Want we hebben net al gezegd op een historische plek staan. Hier weer een heel bijzondere plek. Onder deze vloer ligt een crypte. En in die crypte, dat weten we, rusten 6 of 7 overledenen uit de familie van de graaf Wolter Hoen van Hoensbroek. Die liggen hier begraven en die steen heeft oorspronkelijk hier op de crypte gelegen. Maar die werd helemaal platgelopen, dus die had veel te leien. Dus rond 1900 is die steen gelicht, tegen de wand aangeplaatst om niet verder dus aangetast te worden. En de vloer is dichtgemaakt. En als u nou goed kijkt en u tilt even de loper op, dan ziet u dat oude altaarstenen gebruikt zijn om die crypte af te dekken.
En dat zijn vermoedelijk stenen van de zijaltaren uit oude kerken geweest. Maar dat het altaarstenen zijn, dat blijkt hier uit. Er staat overal de consecratiekruisen van een altaarsteen, elke steen 5. Die zijn goed te zien nog. Dan zie ik hier ook nog een schilderij. Dat lijkt ook een beetje aan de restauratie toe. Dat is een schilderij, dat is heel hard aan restauratie toe. En dat is een van de kostbaarheden nog uit de oude geschiedenis. Dat is een schilderij uit de school Rubens. Dat heeft altijd aan deze parochie toebehoord, maar we weten niet precies. Het heeft te maken met het kasteel, maar of dat het door het kasteel geschonken is, of dat de kasteelheer opdracht heeft gegeven aan Rubens of aan een van zijn leerlingen om dit te maken. Want wie goed kijkt, ziet boven in de schilderij de Maastromen en het oude kasteel staat erin afgebeeld. Je moet goed kijken. Ik zie dat hier een heleboel religie, historie, kunst, alles bij elkaar komt. Als mensen dat nou zouden willen zien, tegenwoordig weet men niet zo goed wat Mijn en Dijn is en daarom zijn de kerken overdag dicht. Maar stel dat er mensen zijn die toch belangstelling hebben, kunnen die dan komen kijken? Dan zijn ze van harte welkom. Zoveel kerkbestuur mag er bellen en dan wordt er altijd een regeling getroffen dat ze rondleiding krijgen en dat ze worden geïnformeerd over alles wat ze weten willen. Wij zijn ook maar voorbijgangers, we zijn passanten hier als kerkbestuur en als mensen die de kerk gaan. We hebben dit allemaal gekregen van onze voorouders. We willen het ook zo ongeschonden mogelijk doorgeven aan onze kinderen en kleinkinderen. En dus iedereen die ermee wil kennismaken, die het wil weten, van harte welkom. Laat hem maar bellen. En dan liever een kleine donatie voor de restauratie of zo? Ja, dat is natuurlijk iedereen vrij, maar we zullen het nooit weigeren. Maar dat is altijd welkom. Maar ook zonder dat gaan we met plezier, laten we de mensen de kerk zien en vertellen we erover. Dank u wel, meneer De Roo.